De stichting Friese Huizen van de Duitse Orde houdt hem dwaande mei de Dutske Wadder. Nou, namens Museum Heerenveen, terug Wel, voor jullie. dank u wel. Het archief. Eindelijk. Joert had zij uit handen van Museum Heerenveen al een keer archiefmateriaal kregen. Nou, heel mooi. Ja, het is heel divers materiaal. Dat gaat van historisch archiefmateriaal tot documentatiemateriaal, boeken, cd's, dvd's. Eigenlijk alles wat te maken heeft met de geschiedenis van de ridderlijke Duitse orde. De stichting wil met dit materiaal aan een groot publiek zien laten wat de Dutske Wadder inhoudt. We wisten het bestaan er wel van, maar we gingen net in bezit. Dus we konden er ook niks meer doen. Maar nu hebben we het hele archief weer om. En nu kunnen we wat meer uitdragen, wat dus bedoeling eigenlijk is. Nou, wij zoeken naar een mooie plek in Akrumnes. Daar waar een historisch link gelegd kan worden met het klooster. Het klooster wat in Nes heeft gestaan en is gesticht in 1243. Op het begraafplak bij Nes Akrum roen de Moensen aan de eind van de middeleeuwen nog groen. Van het klooster is niet meer oer. Het monumentale gebouw Kopersburg in Akrum wordt als een geschikt plak zien om het archiefmateriaal tentoon te stellen. Ja, het archiefmateriaal dat gaat over de Duitse orde en over het ontstaan van het klooster en over de historie van wat deze grond eigenlijk met zich meebrengt.